Voor Ik ben benijd zie ik het uw panel Cultuur in Friesland. Hokker nieuwsgierige musea, vaststellingen, historische gebouwen of aardige routes binnen in uw provincie te vinden. En wat vinden uw panelleden ervan? Lydia is in het duistig leven fotografe. De Sjen werd ze Joet Hinnemaai. En Hendrik is bekend als jonger van Jittize en leefhouwer van de Friese cultuur. Daar is hij hinnestuurd. Goedemorgen, we zijn bij Skrion in Noordburgen, museum en klompenmakerij. En ja, ik ben zelf benijd en ik ben op een gelegenheid klaar. Ik heb mijn klompen aan. Hannes. Rickert, welkom hier in Klompenmakerij, het Klompenmuseum. Altijd klaar. Ja, we hebben sinds 1986 een klompenmuseum. Dat ken ik wel even in Kwartjenlit. Monsterachtig. Hier is juist de oudste vondsten uit de 14e eeuw al. Er is net het soort meer hoe bekend. Als er een oude schilderij is, dan is al wel wat mensen destijds droegen. Nou ja, die schilderijen van Pieter Bruegel. Dan is al wel de eerste klompen. Zo, je hebt iets ouder natuurlijk iedereen op klomp. Ja, iedereen die er wezen op klomp. En als in de winter een soort op de iers hier is, nou, dan worden er bijvoorbeeld ijzers onderzetten. Dat is extra grip hier is, hè? Ja. Dat is die huid? Ja, dat is mijn huid. En Paken? Ja, paken inderdaad, een bebbe. Maar de hoeveelste generatie Skrion maakt het nog klompen dan? Wij zijn inmiddels de 6e generatie, ja. Stal en ik, hè? Want die hebben achternaam, dat is gewoon een klompmerk. Ja, het is introduceren hinnen sta groeit. Ja, terwijl het tripjes binnen zou staan, maar ja, ik weet net inderdaad. dat Skriontje. Nee, klopt. Ja. Iets om groots op de wereld. Nou, precies. Nou, ik ken het wel even snel hoe we hier per klompen maatje. Graag. Ik zei correct al, we hadden die BM die kepen wien. Nou, en uit die rollen zagen we dit soort blok. En die moest die vaststellen dat de klompen er eigenlijk al zo in zitten. Dus die gaan maar de lengte mee. Dan komen ze eerst in een kopieermachine. Ja. Die maken het eerst na. En het mooie is, dit is alleen nog een rechtermodel. Maar hij maakt het van die rechter gelijk een linker en een rechter. Nou, voilà. Ja, gezet. Deze keer naar de volgende ronde. Precies. Ik heb wel vernemen dat het nog aardig wier. Ja, zwier. Dan gaan we naar de volgende machine. Ik hou een kerel van, hè? Olie en hout. Ja, roet lekker, hè? Roet heerlijk. Nou, dan hebben we eigenlijk het grootste gat er alleen. Nou, dan hebben ze bijna klaar. Alleen nog, dit zijn dus die leerklompen die we bij de hebben. En ja, daar moet nog even een leergat in. Ja. Nou, wezen klaar. Wat ik vooral mooi vind is dat gewoon al die machines en zelfs zulke rijken, het is al wat. Ja. Ja, nou zei jij het is prachtig mooi. Eerst in de verder. Nou, even maar een blok was, verder brengen we erop om. Maar is me wel even helpen, maar dit baltje. Hé, is van Toeter. Dat is van Toeter. Dat hoeft dat ik net zo raar te bedenken, dat kan heel makkelijk. Nou, dan probeer die maar. Nou, dat kan van mij wel gewoon snel, hè? Dat is dus even schema. Horen we beginnen? Ja, dat kan gelijk wel last ook. Nou, dan doen we met een zwarte kwast doen we er nog een zooltje onder. En vervolgens krijgen we dit transfer, die plakken we erop, we zijn nog een keer aangelakt. En dan ben je in wezen klaar om verkocht te worden. Ik ben gewoon stoere klompen. Mooi ideetje van een tatoeage. Ja, er zit echt iets tussen waarvan ik zeg van Koen wordt worden de volgende. Ik denk dat dat hem werd. Het is uniek. Ja. En ik heb er nooit zo'n tatoeage jongen, dus dat wordt hem. Ja. Get on. Ja. Ik heb hem een plakje ergens, dacht ik. Ik moet nog zeggen wat ik er echt van vind. Nou, ik vond het hartstikke leuk. En Johannes die kon het heel mooi vertellen. En die ben interessant hoe zien hij dat je verder aan dit mooie bedrijf opzetten. En ik weet wel meer dan dat ik van de morgen al wist.
theater en ik ging van de morgen naar een bannenvoorstelling zien. Ik ga zelf ook prutte toneel spelen, ik van ben. Op campings gaan we prutte theater spelen. Dus ik weet een beetje wat we te verwachten krijgen. De voorstelling heet Een dij uit het knisterende libben van het poetsje. Ik ben Frits. Rits. Ik ben 30 jaar oud en ik ben Jidde. En het gaat eigenlijk over Frits en Rita Rits. En die zijn broer en zus. En Frits is boswachter. En Rita is ex-fotomodel. En van hun heid maakt ze vaker te geren leuke dingen doen. En mijn heren stoffen jullie hier. Ik van plastic. En dit ben in mijn nagels. Speel maar even. En nou zal Rita Frits assisteren in de bosk. Het risselbosk werd alles risselt. De doekjes en de bledjes en de vogeltjes, de moesjes. Je wordt een rissel die reed plastic. En plastic, dat jet net in mijn risselbosk, want die is heid. Die zei altijd in plastic. Dat jet in de bak. Maar Rita had een soort van plastic verslaving. En zij liet een plasticje slingeren en daar achter dat plastic poetje ging ze aan. Het is net goed. Net goed. Maar er achterom. Achterom. En uiteindelijk komen ze in de plastic sop te landen, in de grote oceaan. En dan komt Rita er eigenlijk achter wat in een plasticje doet, wat iedereen in een plasticje omknisteren lid, wat dat met de natuur doet. Uiteindelijk ben dat dus zo'n miljard stukjes plastic. En die komen ooit te landen in de grote oceaan. De reis van het poetje naar het plastic eiland. Midden in de grote oceaan. Dat is een plak waar al het plastic lijkt. Van de hele wereld. Die zin. Plastic. En plastic werst ik zost. Rita, hier is toch niet. Alles is hier van plastic. Wat er mij al dat plastic? Ik weet niet wat er met de plastic hier bad. Ik bedoel, de beesten kunnen het net opfretten, de oceaan kan het plastic net voortspelen, de wind kan het net voortwaaien, de natuur kan het zelfs net opbrengen. Als wij en als Jim dit net opbrengen, dan bloot het je voor altijd een omknisteren. Het idee is van Carlijn Kistenmaker, de regisseuse. En die wilde graag een groot onderwerp voor kinderen van 4 jaar aansnijden. En dat was het milieu. En dat wilden ze dan zo maken dat het behapbaar was. We zien iets, hè? En we hebben vrijdag première gehad, dus dat was dan de eerste keer dat we het echt voor het publiek deden. Alhoewel we wel tijdens het repetitieproces steeds klassen uitnodigden om dingetjes uit te proberen, om te kijken of ze het begrepen. En de kinderen zijn na de tijd heel erg bezig met plastic jet in de bak en zo. Dat is wel heel leuk. Dus het doel werd eigenlijk wel bereikt, in principe. Ja, ik denk het wel. Ja. Tenminste, ja, wat ik zo zie ik echt. En wat we zo terugkrijgen via de mail van juffen en zo. Dat kinderen dan wel begrijpen dat plastic in de bak hoort. Ja, dat is toch wel mooi. Ga je mij eens mee naar een echt bosktak? Ja? Dan mij we nou toch het grote god bij naar boeten kroepen. Ja? Dan kom ik direct hoor. Wat vond je ervan? Vond je het leuk? Ja. En waar ging het precies over? Ja. Over plastic. Want dat bij al hier in de zee. Mocht dat net? Nee, want dat is net goed voor de beesten.
vond de vaststelling leuk, grappig en ook heel erg leerzaam. Ik denk dat het voor de band ook een hele leerzame vaststelling was. En voor iedereen plastic, jet in de bak. Dan stond ze hier met een geweer en dan kon ze schieten. Terwijl ze hier mooi stonden. En dat hebben ze van alle kanten en zodoende konden ze de boel goed verdedigen. Maar ja, met 15 man, dat was natuurlijk geen begin dan.